vindt u het goed? Dat betekent eigenlijk stilte. Honderd werkt veel beter. Op verzoek van een aantal uur wil ik u, ik heb het straks eigenlijk al gezegd, heel veel van deze plaatjes kunt u terugvinden op internet, op de computer, met name op de website van het Gelders Archief. Degene die die kaart aan het begin van deze presentatie heel mooi vinden en nog eens goed zouden willen bekijken met inzoomen en vergroten enzovoort enzovoort, de kaart kunt u vinden op de website van het Gelders Archief. Dat is vaak een truc om daar de weg in te vinden, maar op de beginpagina kunt u kiezen uit een aantal mogelijkheden qua onderwerp en één daarvan is iets van personen en omgeving of omgevingsgeschiedenis. Het gaat erom dat u in het kaartenbestand komt. En als u dan zoekt op Oosterbeek 1, 8, 9 en een sterretje. Dat betekent dat de machine meer kan zoeken dan u misschien voor ogen hebt. Dan komt u uiteindelijk bij die kaart terecht. En als u daarop klikt, dan kunt u hem heel mooi vergroten. Kunt u alles bekijken wat erop te zien is. Als u er helemaal niet uitkomt, dan belt u een keer naar het Gelders Archief. Dan vraagt u naar mij en dan help ik u. Tegen een kleine vergoeding. Het zal u niet verbazen dat het programma dat ik voor ogen had gigantisch uit de klauw is gelopen. Dat is onderhand traditie. Komt u ook door alle reacties van u. En dat betekent dat wat we voor vanmiddag hadden gepland, deel 1 en deel 2. Deel 2, dat redden we al niet meer. Deel 1 ga ik afmaken. En ik heb op verzoek aan de voorzitter van Heemkunde toegezegd dat ik in welwillende overweging wil nemen om een vervolg te maken van deze presentatie. En dan hoop ik dat u allemaal gewoon weer komt. Licht is uit voor